Look hem goed aan, blijf rug op steen, borst omheen houden. Even balans houden, Marian. En net omvallen. Balans houden, hey. Grote stap achteruit zetten. Achterste knibbel naar de groen. Oranje komen en direct stros zetten. In een grote stap achteruit. Dan gaat die achterste knibbel, die gaat naar de groen. Anders ik een lunge. Hoe vaak? 10 keer nog. Ja, rustig gewoon. Voor de week teken. Goed zo. Ja, gaat prima. Ik vlieg even in Noorderpoortje, lul. En loop die navel in, hè. Yes. Net te heeg maar de kont. Ja, we wisselen. Voeten gestrekt. Get aan, ik nog geen terug. Ik sta hier nou ongeveer, nou wat is het, een uur te zien naar de training. Er is nog geen bal om te pas komen. Vindt ze dat wel leuk? Nou ja, daar hiek ze wel eerst even maar te pakken. Dat vind je natuurlijk wel mensen. Ja, ze willen trainen, ze willen gewoon een soort slaan. Maar goed, dat is nou een deel van de training. Ja, en ik maak het nou gewoon, het kan nou mooi in het oren verpeteren. En dan is mijn bedoeling om ze eens een beetje wurg te krijgen. En ja, je trainen, ik had je onderwurgens de bal nog altijd goed eruit zien blowen. Dat is misschien wel het verschil tussen op size wurgwijze en de bal goed slaan. Of op size wurgwijze en de bal verkeerd rekken en ik het kwijt. Maar te snel worden. En in principe moeten we nou gewoon even flink wurg worden. Dit is ook een stukje coördinatie. In 20 seconden. De hand meer broeken, get aan, meer boegen. Fanatiek mooi nemen. En rug opsteen blowen. Zak je net in elkaar? Keertjes binnen dit, was al mijn harendost, denk ik, net wend. Klopt dat? Dat is inderdaad wel een beetje zo. Natuurlijk in al die jaren is het een beetje een sportwest. Dat het een beetje, nou ja, om het pultje zelf draait, de wedstrijden en daaromheen een paar baltjes slaan. En dan wordt het al gauw leuk. Maar ja, ik denk dat je het volle bed te danken in. Als je het inderdaad echt heel specifiek deel zet. Dus zeggen wat de sport doet met het lichaam, wat het vreegt van het lichaam en daar heel specifiek een training van bedenken. Van nou heel januari ben ik dus alleen nog maar het Petuur van der Bos bezig geweest. En zij stonden wel hier voor. En dat is natuurlijk volle leuker om uit te trainen. En dat is de eerste meest kijk nog van Oetsjoegen, maar van wat ben je al eens ontwan. En nou ja, ze zeggen denk ik direct zit nuttig ik wel van in. En dan gaan ze er vol in. En dat is het mooiste. Ik zit het nou dit is ja en ik denk nou, ik weet net altijd wat van der Bos is. Ja, het is even wennen, maar het is een heel andere manier van trainen. En ja, heel iets nice. Leuke uitdaging en zo hou je er ook een prot op plezier rond. Ze hebben het eigenlijk gewoon vanuit de sport. Aan zich, hè? Net alleen het keertsen, maar gewoon alle sporten een beetje bij elkaar. Je moet er fit opstaan en dan benaderen het keertsen dan vanuit de fitheid. Nou, dat is ook zelfs jongen. Het is gewoon een jelle traject hier van tevoren. Ik ja, maar al die verschillende oefeningen, conditie, balansoefening bezig wezen. Dan pas maar de bal beginnen. Ja, dat weer hier in je vol weer het helemaal los. En dan winnen we eigenlijk vanaf het begin maar wel met de bal bezig. Je komt op een keertstraining en je bent oeren de wanden en dan krijg je een keertbal jongen. Nee. Kist toch wel gek door een keertje man. Ja jongen, het is hartstikke gek. Ik zei het ook wel eens in Sander van we kunnen nog hard worden met de bal, maar ja, het rijkertier vind ik wel lang. Hè? We hebben in het verleden hebben net raar getraind, we hebben prijzen gewonnen, dus het bezit ik wel dat we wel op een goede waai winnen. En zij hebben daar wat andere dingen bij instutsen, eigenlijk een heel soort andere dingen. Hè. Teken ik al zei op conditie en op het balans en dat soort dingen. Maar via ja, we hebben wel ongeveer van, we moeten wel daar op nog steeds het keersen natuurlijk. Ik bedoel, dat kunnen we net vieren. En ik vind het algemeen, dat keersen het algemeen toch wel wat individualistisch en egoïstisch instelt is. Het gaat meer om een eigen ego, wat ik het zeggen, maar wel een eigen belang. En je moet puur een teambelang denken. Maar als je resultaat hebben willen naar termijn denken, dat is winnen. En dan mag je zelf voetzieveren op het moment waar het nodig is. En dan mag ik blind vertrouwen op een coach wie omdat je daar elke keer op praten en afspraken maken. De onpak van het duo Peter Tolsma en Sander Hageman met lierde ta een piek in de mannen dat het er echt aan docht. Want fjouwer hele mannen pieken, dat kan het, zo zeggen ze bij de mannen. En dus maait alweer wel wat letter in vorm wezen, in topvorm wezen. Juster in Sint-Anne hier het parcours, daar liep wel eens totaal geen hinder van. Hoe de hele dag kregen ze maar 3 boordjes in. Dit is de finale. Tjen Hendrik Tolsma, René Anema en Thomas van Zuiden. Tolsma die verrast hier Daniel Iziger nog even in het achterperk, maar een zitbal. Maar het parcours van Gert-Anne van der Bos die dan al voor mij skinnen 4 weersten. Het wordt size gelijk en dan wat Tolsma op een nij opslaan. Vrienden Wieke in Frencher gaat nog even mis met het parcours van Van der Bos. Maar juster weer er in Sint-Anne de eerste oerwinning, want daar is de boeteslag van Hendrik Tolsma. En dat betekent dat het parcours van Gert-Anne van der Bos de eerste oerwinning pakt en nou al een enorme afstand het tot de rest. Ja, nou, daar hebben wij natuurlijk lak om vanzelf, want wij willen wel graag de beste blijven natuurlijk. Dus ja, daarom ben wij dit paard ingegaan. En nou, ik zie dat we toch de afstand harder kennen.